Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Toebase beslag heeft gelegd op producten van Vigor. We hadden het er al eerder over, ook bij Extra Journaal, dat de situatie rond Vigor, het bedrijf, niet goed is op Curaçao. De Extra schrijft vandaag dat de situatie rondom de raffinaderij Isla en Bullenbij zorgwekkend blijft. Informatie die de krant heeft verkregen geeft aan dat het bedrijf Vigor inmiddels een schuld van ongeveer 10 miljoen gulden op Curaçao heeft opgebouwd. Daarbovenop komt dat Toebase beslag heeft laten leggen op producten van derden die zich bij het lokale bedrijf bevinden. Eerder had vakbondsleider Alcides Kova al uitgelegd dat de aannemers met de handen in het haar zitten omdat Vigor, voorheen Oryx, zijn betalingsverplichtingen niet nakomt. Een delegatie van Toebase is naar Londen gereisd om met de leiding van Vigor te spreken. Dat zou niet naar de zin zijn van de regering van Curaçao, maar het is toch gebeurd omdat Toebase zegt van ja, dat een schuld die opgebouwd wordt van 10 miljoen hele verstrekkende gevolgen kan hebben op Curaçao. Als aannemers wel werk verrichten, maar niet betaald worden, heeft dat gevolgen voor de werknemers van de aannemers en dat is niet goed voor Curaçao. Cooper helpt bij erplaatsing van Erics Adventures. Het gaat allemaal over de situatie waarbij het bedrijf van Eric Adventures Tours, dat zich had gevestigd op Bapor Kibra, maar volgens de rechter daar illegaal zit. De rechter heeft een hoger beroep afgewezen. De minister van VVRP, Charles Cooper, vindt dat Eric Adventures daar ook niet mag zitten. En nu, ja, na een paar dagen met hele harde woorden tussen minister Cooper en Erik Rafaela van het bedrijf, was er gisteren een gesprek tussen de twee. De Extra had ook beelden van dat gesprek. Daarop bood Erik Rafaela zijn excuses aan voor uitlatingen die hij had gedaan richting de minister niet gepast zijn. En de minister zei van ja, het is jammer dat je daar weg moet, maar we hebben 2 terreinen die mogelijk wel geschikt zijn. Laten we gaan kijken of dat mogelijk is, dat we jullie daar kunnen plaatsen. Want de minister wil ook geen bedrijven afbreken, maar, zegt hij, je kunt ook niet een bedrijf beginnen op een illegaal terrein. De situatie wordt nog vervolgd. Protestactie Movimento Causa Promé. Die is aangekondigd voor aanstaande maandagavond. De politieke partij Movimento Causa Promé nodigt het hele volk van Curaçao uit voor een protestavond. Daarop zullen gedupeerde burgers en experts informatie geven over de neerbuigende en respectloze manier waarop de regering van Curaçao zaken aanpakt. Het heeft onder meer te maken met de situatie rond Eric's ATV Adventures. Want volgens de partij krijgen buitenlanders en investeerders met groot kapitaal alle privileges en worden de Curaçao overgeslagen. Er zullen verschillende mensen praten tijdens deze bijeenkomst. Ook kan er vragen worden gesteld door de aanwezigen. Maar in ieder geval is het volgens Movimento Causa Promé goed om bij stil te staan dat de regering meer zou moeten doen voor de eigen burgers en niet mensen die van buiten komen met geld de voorkeur moeten geven. Inspectie MEO gaat door met controles. Het was al eerder aangekondigd. De inspectie, het multidisciplinaire team van het ministerie van Economische Ontwikkeling, gaat door met controles. Gisteren hebben ze Rinconcito El Divorcio, de Cocori, gecontroleerd. En dat had te maken met een controle op mensenhandel. In deze bar was het vermoeden dat er misschien mensen zonder vergunning werkzaam zijn. Nou, het is gecontroleerd. Daar bleek dat de eigenaar van deze bar geen horecavergunning heeft en ook niet kon aantonen dat hij bezig is die aan te vragen. Tegelijkertijd werden er 3 dames van Latijns-Amerikaanse afkomst aangetroffen die een meldplicht hebben opgelegd gekregen. En volgens de inspectie zullen er nog meer controles gaan volgen om te kijken of iedereen zich aan de regels houdt en er geen illegale te werk worden gesteld. Politour krijgt 2 tuk-tuks. Dat zijn altijd leuke dingen om te zien. De Politour heeft gisteren zijn volledig gerenoveerde kantoor in Sambil geopend. Politour is de toerismepolitie zou je kunnen noemen. Het beschikt nu over de moderne technologie om te voldoen aan de behoeften van patrouilles en het beschermen van toeristen die ons eiland bezoeken. Er is meer dan 1 miljoen gulden geïnvesteerd uit het Criminaliteitsfonds
om het kantoor te kunnen renoveren. Ook is er financiële ondersteuning gegeven in de vorm van training, uitrusting en personeel om het land te blijven dienen. En er werden dus 2 tuk-tuks overhandigd aan Politour die op die manier zich makkelijk kunnen verplaatsen. Soms op gebieden waar veel toeristen zijn en waarbij het lastig is om met een grote auto te rijden. 8 nieuwe bussen, daar staat een foto in de Extra vandaag. Mooi gezicht. Er staan 8 nieuwe grote bussen klaar in de haven voor het ABC busbedrijf. Dat is bezig met een grote upgrading. De bussen moeten moderner zijn, geen technische problemen kennen, zodat Curaçao naar een systeem gaat dat de mensen precies weten hoe laat en waar de bus aankomt. Daar is nieuw materiaal voor nodig. Dat is een groot project dat binnen een jaar afgerond moet zijn. Maar het project is zichtbaar in de vorm van de 8 nieuwe bussen die al klaarstaan op de haven. Het parlement neemt motie Celia aan. Dat is gisteren gebeurd tijdens de openbare vergadering. 13 stemmen voor, 0 tegen. En daarmee is het ontwerp van de landsverordening tot wijziging van de begroting van Curaçao voor het jaar 2025 met betrekking tot de financiering van het onderzeese kabelproject behandeld. Het gaat om een kabelproject onder zee, dus in de zee, onder water, waarbij Curaçao onder meer via Aruba snellere internet zou moeten krijgen. Ik zeg via Aruba, maar er wordt samengewerkt met Aruba en het is iets wat in de Cariben gaat plaatsvinden. Het is belangrijk dat Curaçao daadwerkelijk zijn akkoord eraan heeft gegeven, want het Celia-project is een groot project en het parlement heeft nu laten weten helemaal daarachter te staan. We zullen u later daar meer informatie over geven als die beschikbaar is. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na banca. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em Gisel um passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Con tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir de website www.extra.cw y participar para Bota dentro. Suerte! En we beginnen bij Aqualectra, want die laat weten dankbaar te zijn aan iedereen die heeft bijgedragen aan een succesvolle inschrijvingsperiode voor de commerciële obligaties. Dat is een grote stap voor Aqualectra. Die hebben op 31 oktober de commerciële obligaties openbaar gemaakt. Tenminste, mensen konden zich daarvoor inschrijven. Er is in totaal voor 75 miljoen gulden ingeschreven. Er was een belangstelling heel hoog onder investeerders, zo zegt Aqualectra. En nu ziet het bedrijf er naar uit om met elke investeerder verder te bouwen aan het welzijn van het land waar wij zoveel van houden. Aquabonds heet het commerciële obligatiesysteem van Aqualectra. En dat werd begin oktober gelanceerd. En in de afgelopen periode konden mensen zich inschrijven voor obligaties vanaf een bedrag van 50.000 gulden met een rente tussen 5 en 5,1% en een looptijd van 5,5 en 7 jaar. En Aqualectra kijkt tevreden terug op dit hele grote proces.
TBS voor vader die Gianni Davy vermoordde. Een Curaçaose jongen door zijn Curaçaose vader in Nederland. Die is vermoord. Dat gebeurde vorig jaar december. Vreselijke tragedie voor de familie. Mensen die dat jongetje kenden. Die woonde bij zijn moeder in Amsterdam, maar ging in het weekend naar zijn vader in Groningen. En die heeft zijn eigen zoon toen vermoord. Hij zou in een psychose hebben gezeten. En daarom is de straf alleen maar dat hij TBS krijgt. Ik zeg alleen maar, dat is een zware straf, maar ik bedoel, hij krijgt geen gevangenisstraf. En dat is volgens de rechtbank de enige, omdat de man volledig ontoerekeningsvatbaar was. Dan een mogelijk vriendschappelijke wedstrijd tussen Curaçao en Nederland. Ja, we kijken allemaal uit naar het WK. Vandaag vindt de loting plaats. Dan weten we in welke pool Curaçao zit. En ook of ze bijvoorbeeld in de pool met Nederland zitten. Maar de voorzitter van de voetbalbond, FFK, Gilbert Bartina, heeft gisteren tijdens het programma Caliente di Vega met Carl Ruiter van de Extra laten weten dat er plannen zijn voor oefenwedstrijden van Curaçao. Er wordt gesproken over een vriendschappelijke wedstrijd in Nederland. Zou in de Kuip kunnen. Hartstikke mooi. Daar zullen veel Antillianen op afkomen. En natuurlijk ook Nederlandse voetballiefhebbers in Rotterdam. Maar we moeten dan even afwachten of ze daadwerkelijk in de pool zitten. Ook wordt er gesproken aan speciale wedstrijden. Bijvoorbeeld tegen Argentinië. Daar wordt over nagedacht, maar het is nog allemaal niet zeker. Gilbert Bartina wil nog niet veel bevestigen, dus ook de naam van Argentinië is nog niet bevestigd, maar dat werd rondgezongen, zullen we maar zo zeggen. En ook tegen Nederland moet nog allemaal bevestigd worden. Maar we zullen mooie wedstrijden zien in Nederland en bijvoorbeeld ook in Miami, waar Curaçao een paar oefenwedstrijden gaat spelen. We kijken er naar uit. Venezuela is geïsoleerd na de opschorting van vluchten door internationale luchtvaartmaatschappijen. Het was eerder deze week aangekondigd. Venezuela krijgt al niet veel bezoek van luchtvaartmaatschappijen, maar sinds donderdag, gisteren dus, is het land vrijwel volledig geïsoleerd nadat de laatste internationale luchtvaartmaatschappijen die nog naar het land vlogen hun vluchten om veiligheidsredenen opschorten, terwijl de Verenigde Staten militaire operaties ontplooien in het Caribisch gebied. De Panamese luchtvaartmaatschappijen Copa Airlines en Wingo verlengden hun opschorting van vluchten naar Venezuela tot 12 december. En ook andere maatschappijen hebben al laten weten dat ze niet meer vliegen. En ook heeft Venezuela laten weten dat sommige luchtvaartmaatschappijen, zoals Iberia, Air Europa, Plus Ultra, het Portugese TAP, het Colombiaanse Avianca, het Braziliaanse GOL, het Chileense LATAM en Turkish Airlines hun vluchten hebben opgeschort. En de concessies zijn door Venezuela ingetrokken omdat ze zich aan de hand van Amerika zouden bewegen. En dat is volgens Venezuela een stap waarmee ze de staatsterroristische acties van Amerika bevorderen. Enerzijds dus luchtvaartmaatschappijen die zelf niet meer vliegen. Anderzijds luchtvaartmaatschappijen die geen concessies meer hebben om te vliegen. Het resultaat is dat het eiland meer geïsoleerder is. En dat houden we voor u in de gaten, want die hele situatie rond Venezuela, de spanningen met Amerika, dat moeten we in de gaten blijven houden. Dat blijven we ook doen. Maandag zijn we er weer met Extra Journaal en ik hoop u ook. Alvast een prettig weekend. Tot ziens, het allerbeste. Dag.